Welkom bij De Nieuwe Wereld, verdiepende gesprekken in een tijd van verandering. Met vandaag een impromptu gesprek met Rogier van Bemmel. Meneer van Bemmel. Meneer Koista. Leuk dat we zo even aan tafel zitten. Het is een minder leuke aanleiding, ja, het is ook helemaal geen drama, maar we hadden eigenlijk een gast uit Duitsland. Ja. En dat ging niet helemaal goed. En toen dachten we, nou, we hebben tijd. We gaan even zitten. Ja, goed idee. Dus we moeten even over onze irritatie heen. Ja. In het moment. Inderdaad. En we hebben ook wel eens gesprekken in de wandelgangen bij het mooie pand van de Nieuwe Wereld. Hmm. En ook een beetje naar aanleiding van het gesprek wat jij met onze Marlies hebt gehad. Hmm. Er ging meer over therapie en filosofie en wat jij daarmee doet. En het raakte ook wel een beetje aan astrologische duiding. Bij DNW Café heb je ook wel eens astrologische duidingen gegeven over de onderwerpen die daar voorbij kwamen. En nou ja, ik ben best een spirituele jongen, maar ik associeer astrologie vooral met de Margriet en de Libellen. En dan lees ik even van, wat voor algemeenheden wordt mijn geboortedatum nu weer toegeschreven. Hmm. En ik denk dat veel kijkers dat misschien ook wel hebben. En dat misschien moeilijk kunnen rijmen met zo'n intellectuele, interessante man als meneer van Bemmel. Dus kom maar over de brug met, wat spreekt jou ertoe aan? En ik heb natuurlijk al een beetje met je gepraat erover. Wat is een beetje het verschil tussen zo'n libelle horoscoop en de astrologie? Ja, nou, er zitten wel overeenkomsten in. Maar ja, wat mensen vaak niet weten over astrologie is ten eerste dat het een heel complex systeem is, waarin niet alleen de duiding van die zonnetekens, want dat is wat je in de Margriet en de Libellen ziet. Daar zie je dus eigenlijk per geboortedatum categorie. Dus een groepje van een bepaalde datum tot een bepaalde datum. Dat is dan de kreeft. En de kreeft gaat in die week of in die maand dit of dat beleven. En eigenlijk gaat dat, astrologisch gesproken, gaat dat over de zon. Dus de zon staat in kreeft. Betekent, dat gebeurt elk jaar in een bepaalde tijd. Daarom kun je, als ik jouw geboortedatum weet, kan ik ook je zonneteken, weet ik meteen. En op basis daarvan, ook omdat iedereen zijn zonneteken dus weet, iedereen weet wanneer hij jarig is, wordt daar een soort duiding gegeven. Maar een eigenlijke astrologische duiding gaat uit van veel meer punten. Dus niet alleen de zon, maar ook de maan en Mercurius en Venus en Mars en Jupiter en ga zo maar door. En die punten worden eigenlijk, dus de posities van de hemellichaam op het moment dat je geboren bent, die worden in een tweedimensionale ronde kaart geplaatst, een geocentrische kaart, dus met de aarde in het midden en daaromheen zo die planeten. En daar duiden we eigenlijk, je zou kunnen zeggen, drie dimensies van. Dus je duidt de tekenachtergrond waarin een planeet staat, of een ander punt. Een maan is natuurlijk geen planeet, maar de zon ook niet, maar die tellen ook mee. En nog een aantal andere punten, de maansknopen bijvoorbeeld, en Pluto, wat tegenwoordig als dwergplaneet wordt gezien. En je kijkt dan dus eigenlijk in welk stukje van de hemel ze staan, en dat is dus het teken. En je kijkt ook op welke plek ze staan ten opzichte van de draaiing van de aarde zelf. Ja, dus als je naar de hemel kijkt, dan zie je op de achtergrond een bepaald teken. Maar je kijkt ook, ja, waar op aarde verschijnt dat? Verschijnt dat ergens? De zon verschijnt 's nachts aan de noordelijke hemel. Ja, of als je hem zou kunnen zien. En overdag aan de zuidelijke. Dus, en dat zijn eigenlijk de huizen. Dus dat is de tweede laag van betekenis. En de derde laag van betekenis is zijn de aspecten. Dat is ook een woord dat veel mensen misschien wel eens gehoord hebben. Een aspect is eigenlijk niets anders dan een hoek tussen twee punten. En als dat een geometrische hoek is van 300, van 0 graden, van 60 graden, van 90 graden. Bepaalde hoeken, driehoeken, vierkanten, sextielen, inconjuncten, opposities. Dat soort namen, dat heeft gewoon te maken met de hoek die planeten maken. En als die hoek vrij exact is, en hoe exact, dat hangt dan weer af van de school waarin je zit. Dan hou je daar ook rekening mee. Dus zo zie je eigenlijk dat een zonpositie kan dus 12 tekens, 12 huizen, dat zijn 144 opties. En dan kan het ook nog met al die andere punten. En dan gaat het nog een keer 10. En dat kunnen ook nog 8 verschillende contacten zijn. Dus dan zie je eigenlijk al dat zo'n zon al een enorme diversiteit aan mogelijke posities heeft. Ja, en die moet je eigenlijk duiden, dus
in de context van die hele horoscoop. Dus als jij een serieuze, en dat noem ik altijd serieus, als je een serieuze horoscoop daarin doet, is dat dus veel complexer dan iets wat je alleen op basis van een zon zou kunnen zeggen. En dus ik snap op zich wel dat mensen dat doen, alleen ja, ik zou nooit een serieuze uitspraak op basis van alleen een, dus iemand sterrenbeeld of het is eigenlijk iemand zonpositie willen doen. Dus het is heel erg onprecies. Maar ja, er zijn veel mensen die het leuk vinden en het voordeel is wel dat we daardoor nog enigszins die kennis hebben vastgehouden. Dus die positieve noot probeer ik er ook wel in te zien. Maar eigenlijk doet het de astrologie meer kwaad dan goed, denk ik. Mm. Omdat het zo onprecies is, dat, ja. Dat iedereen denkt, waar gaat dit over? Even een historische schets is dan misschien ook wel op zijn plaats. Want eigenlijk hebben we dus een beetje een perverse reliek in die blaadjes iedere week. Wat jij op de meest positieve manier interpreteert als het is in ieder geval nog iets wat mensen meekrijgen en dat het nog enige binding is. Maar het heeft natuurlijk een hele lange geschiedenis. Kun je een beetje schetsen van wanneer begint het? Ik ben niet echt een historicus van de astrologie, hoor, maar we zijn ongeveer al 4 millennia ermee bezig. Nou ja, oké, dus dat is wel. Ja, dus die oude Babyloniërs die waren er al druk mee. Ja. En alleen is het zo dat we de voorspelling van op welke plek aan de hemel een bepaalde planeet gaat opduiken, die hebben we dus pas later. Dus werd eigenlijk gewoon alles wat er in de hemel gebeurde, werd geduid. En dat is op een gegeven moment is men dat gaan bijhouden. En toen die voorspellingen van die planeetposities preciezer werden, werd dat uiteindelijk een soort focuspunt voor de astrologie. Dat is wat ik er wel van weet. Dus en wanneer is dat dan als het heliocentrische model wordt geïntroduceerd? Of is het daarvoor al? Nee, dat is echt ver daarvoor al. Ja, ja dat lijkt me ook. Want Copernicus, en vanaf dat moment zijn we een beetje echt dat je überhaupt, in plaats van het geocentrische model, het heliocentrische, en dan kon je die banen ook beter voorspellen. Hmm. En is het dan op een kleinere schaal dat die banen in kaart worden gebracht? Volgens mij Maya's die konden ook hele sterke voorspellingen doen. Dus dat is dan een, zonder dat je die slag hebt gemaakt van het geocentrische naar het heliocentrische, konden ze dus toen al banen, patronen en dat soort zaken onderscheiden en voorspellen. Ja, wat je ze hadden dan bijvoorbeeld die epicycles. Dus ze hadden een heel ander systeem waarin de wat we nu retrograd noemen. En de retrograd betekent dat een planeet ogenschijnlijk terugloopt door de ecliptica, dus door de zodiac. Dus je zou verwachten dat een teken van stier naar tweelingen loopt. En als die retrograd loopt, dan heeft hij eigenlijk de tegenstelde richting. En inmiddels weten we dat dat is, omdat die planeet, als het een binnenplaneet is, ons aan het inhalen is ten opzichte van de zon. Als het een buitenplaneet is, dat hij de zon aan het inhalen is en dat hij dan retrograd komt te lopen. Maar toen dachten ze gewoon dat er een soort van cycli op cycli waren. Ze begrepen gewoon het mechanisme niet, maar die voorspellingen waren al vrij aardig volgens mij. Ja, wel bijzonder. Maar nogmaals, niet per se mijn focuspunt. Maar nee. Ja, er zijn mensen die daar, misschien moeten we een keer iemand uitnodigen die heel erg goed in die geschiedenis van de astrologie zit. En er zijn er genoeg van, ook in Nederland. Dus, los van het historiografische aspect zegt het ook wat, denk ik, dat bijna iedere beschaving die we kennen naar de sterren keek. Zeker, ja. Dat hele idee, als je, ik weet niet of je wel eens bezig kamperen of dat je een keer door de bergen een langere, meerdaagse wandeling hebt gemaakt. Op de Wadden kun je nog echt sterren zien. Of de Wadden, ja. Maar als je dan gewoon 's nachts ligt te slapen en je kijkt naar zo is die sterrenhemel in. Ja, dat is natuurlijk de natuurlijke toestand geweest voor een hele lange tijd in de menselijke geschiedenis. Is dat de manier geweest waarop we de natuur ervoeren? Het is alleen al het idee of het volle maan is, waar je gewoon schaduwen ziet van bomen. Of een nieuwe maan, waar je gewoon geen hand voor ogen ziet. Dat is ook gewoon gevaarlijk. Maar daardoor was onze innerlijke afgestemdheid op de kosmos in zijn geheel. Ik las laatst een interessant onderzoek. Volgens mij heb ik hier dat ook wel eens aangehaald. Dat als mensen als mensen in de natuur zijn geweest en ze moeten zichzelf tekenen op een blaadje, dan tekenen ze zichzelf al kleiner. En dus ze maken hun ik, hun persoonlijke beleving van de wereld al minder groot. En ik denk dat in een heel lang deel van de menselijke geschiedenis, hebben we ons gewoon als deel van die kosmos ervaren. Mm. En wat er dan automatisch gebeurt,
is dat je toch de correlatie van binnen en buiten, dus die hermetische wet van de correspondentie, dat je die gaat, dat die in de mens opkomt. En dat is denk ik niet helemaal toevallig. Het is een heel natuurlijke toestand om je af te stemmen op hoe de wereld om je heen voelt, of hoe jij je in die wereld voelt, en om die twee dingen aan elkaar te koppelen. Ja, dat is mooi. Dus je hebt aan de ene kant dat fysieke aspect van puur, ik zie sterren. Ze zijn veel prominenter aanwezig dan we nu met alle lichtvervuiling en elektrische licht en dat soort zaken. Is het inderdaad, dat is een fysiek aspect. Van je loopt gewoon tegen een boom aan als je geen volle maan hebt. Je hebt ook het fysieke aspect van dat je dan weet van oké, ik sta in een enorm universum en ik ben misschien wel een heel klein onderdeeltje daarvan. Maar is het ook een aspect dat iedere samenleving een bepaalde drang heeft om dingen te verklaren? En dat we nu, sinds de verlichting ook misschien, dat het daarom alleen nog maar in de libellen voor de gemiddelde Nederlander een ding is. En omdat we nu denken alles te kunnen verklaren. En dat dat vroeger, zonder het achterlijk te noemen, maar dat het dus op die manier een manier was zodat ze grip konden krijgen op dingen. Of ja, het grappige van de terminologie die je gebruikt, die is al heel modern. Dus het idee om grip te krijgen op je realiteit, dat is al het moderne idee van ik modelleer mijn werkelijkheid en op basis van dat model ga ik ingrijpen. Mm. En dus de waarde van de voorspellende waarde van zo'n model maakt al dat ik die wereld kan gaan veranderen. En dat ik het causale processen begrijp. En het interessante van die astrologische manier van kijken, ook vandaag de dag nog, is dat je een andere dimensie van onze werkelijkheid probeert toegankelijk te maken. Ik zou bijna zeggen begrijpen, maar daar zit ook alweer dat woord greep in. Dus het is meer, je stemt je af op iets. En dat is dan vaak een cyclisch proces. Dus bijna alle premoderne beschavingen hebben ook een bepaalde fascinatie voor de cycliciteit van dingen. En dat is ook heel logisch. Als je de natuur in kijkt, is het eerste wat je opvalt is, nou, ik moet vandaag mijn jasje aan. Het is nog koud. Het is nog niet echt zomer. Maar de bomen staan in bloei. Het is midden in de lente. Dat is het eerste wat je opvalt eigenlijk aan je beleving van de werkelijkheid. Dus in welk seizoen je zit. En sinds de moderne tijd hebben we dat idee. Die Duitsers hebben op een gegeven moment die klok uitgevonden. En die klok die maalt die tijd in keurige stukjes. Maar dat is echt een heel historisch gezien heel beperkte manier om te begrijpen wat er aan de hand is. En die astrologie grijpt dus terug op die oudere manier van denken, die meer van correspondentie uitgaat en die dus ook meer, meer oog nog heeft of feeling heeft met de natuurlijke kant gewoon van de kosmos, zou je kunnen zeggen. Dus waar die astrologie sowieso mee bezig is, zijn cycli. Eigenlijk alles in de astrologie is cyclisch. Hè? Dus die zon die elk jaar door de zodiac trekt. Maar je hebt ook veel grotere cycli. En het interessante, een van de meest interessante elementen van de astrologie, waar wij het ook wel eens over gehad hebben, misschien is dat voor nu ook leuk, is dat er dus ook cycli zijn. Hè? De laatste persoonlijke planeet, hè? De planeet die nog als persoonlijke planeet wordt gezien, is Saturnus. Die heeft een omlooptijd van 29,5 jaar. En daarna krijg je veel langere cycli, die je eigenlijk als mens, Uranus is een beetje in de grensgeval, die heeft een omlooptijd van 84 jaar. En daarna krijg je Neptunus, 165, en Pluto, 148 ongeveer, 148 jaar. Dus daar krijg je eigenlijk cycli die de duur van het menselijk leven al overstijgen. En dus wij hebben natuurlijk als avondlandse mens de neiging om altijd keurig de geschiedenis in drie slagen op te delen. Klassieke tijd, middeleeuwen, moderne tijd. Maar in die astrologie zie je eigenlijk dat altijd cycli zijn. En zo zie je bijvoorbeeld, en dat is wel interessant, we zijn op dit moment zitten we in een hele belangrijke overgang van die planeet Pluto, dus die buitenste planeet, van die 248 jaar zijn gang door de zodiac maakt. Dan zie je eigenlijk dat we nu op het punt aangekomen zijn waar we ook waren aan het begin van de Franse Revolutie, in die tijd, 1778. En het begin eigenlijk van de brede verspreiding van de reformatie, 1532. Dus het moment waar we nu in zitten, Pluto die een overgang maakt naar Waterman. En dat is 23 maart van dit jaar voor het eerst gebeurd. Dus 23 maart ging hij er even in. Hij is nu op weg weer terug, want die buitenste planeten, Pluto is 44% van zijn tijd, loopt hij terug vanuit ons gezien. Hij loopt natuurlijk niet terug, hij gaat gewoon lekker
In zijn baan rond de zon gaat hij gewoon lekker door. Maar vanuit ons perspectief lijkt hij heel vaak terug te gaan. Dus je ziet dat zo'n overgang naar een nieuw teken, in dit geval de steenbok naar de waterman, dat dat in dit geval een spel in drie bedrijven is. En het eerste bedrijf hebben we dit jaar heel kort. Dan hebben we volgend jaar van januari tot september hebben we hem. En dan gaat hij nog heel even terug in steenbok. En dan eind volgend jaar, november 2024, is de nieuwe tijd begonnen. Is de Aquarius-tijd aangebroken. En dat is een periode van ongeveer 20 jaar. Die dus enorme overeenkomsten vertoont met de periode die je had van 1878 tot 98. En van 32 tot 53. 1532, 1553. Dus als je met een astrologische blik naar het wereldgebeuren kijkt, dan zou je in dit geval dus eens gaan kijken van wat gebeurde er nou daar? Hè? En hoe zouden we dat symbolisch kunnen duiden? Dat zou ik nu zal ik doorpraten. Ja, nee, dat lijkt mij heel interessant inderdaad. Het is ook leuk dat je zei avondlanders en dan die drie delen. Een boek wat natuurlijk vaak ter sprake komt bij de nieuwe wereld. Is van Spengler over het avondland. En dat gaat ook uit van een cyclische begrip van de geschiedenis. Mm-hmm. En van samenlevingen. Hij noemt het geen samenleving, maar beschaving. En iedere beschaving die kent ook zijn cyclisch aspect. Mm-hmm. Misschien kun je het ook een beetje, als je het breed trekt, van wat is, en in dit specifieke geval, dat je doorgaat op het voorbeeld wat je net aanhaalde, van wat betekent dat voor een cultuur of voor een beschaving of voor, als je dan kijkt van wat gebeurde er toen in de geschiedenis, en zien we parallellen of moet je überhaupt niet in parallellen denken? Ja, dus die indeling die Spengler maakt van die culturen, dat zijn nog veel langere cycli. Ja. En er zijn in de astrologie ook wel langere cycli nog, van ongeveer 2200 jaar. Maar die culturen zoals Spengler ze beschrijft, die beginnen dus niet allemaal tegelijkertijd en duren dan 2300 jaar, of 2200 jaar. Dus dat is toch wel een ander ritme waarmee hij het beschrijft. Dus ik zou dit fenomeen daar zelf niet per se aan koppelen. Hmm. Maar wat wel overeenkomt is de manier van denken. En waar heeft hij dat vandaan? Nou, hij verwijst heel erg veel naar Goethe bijvoorbeeld. Ja. Goethe had ook nog een natuurwetenschappelijke benadering. Bijvoorbeeld in zijn Farbenlehre. Ja. Waarin hij eigenlijk veel meer vanuit die fenomenologische observatie van wat gebeurt er nou? Hè? Het prisma voor het raam houden. Ja. Dat deed hij letterlijk. Ja, wat doet deze kleur met mij? Ja. Ja, wat voor associaties heb ik daar verder nog bij? Dus tegenover die Newtoniaanse, moderne benadering van de natuur had hij een meer organische en ook een meer cyclische benadering ook wel. Waarin polariteiten bijvoorbeeld een grote rol speelden enzovoorts. En daar was Spengler ook wel door gefascineerd. Dan zou ik onze huidige gang van Pluto door Waterman die er nu aan zit te komen is natuurlijk een andere dan die in de Reformatie en in de Verlichting het geval aan de hand waren. De dimensie die Spengler zeg maar beroert maakt ook het verschil tussen die verschillende fasen. Maar ik denk wat interessant is wat we met die astrologie kunnen doen is dat we juist de overeenkomst begrijpen. Ja, dus als ik daar een aanzetje toe zou doen, dan zou ik dus beginnen bij, ja, wat is de betekenis van Pluto? Ja, nou, Pluto hebben we in 1930 ontdekt. Dus het interbellum, en dat is een periode van, dus eigenlijk waarin we ons bewust worden van de enorme destructieve, van bepaalde destructieve krachten in de maatschappij. Zoals bij de ontdekking van Neptunus, dat was 1846, midden in de romantiek. De ontdekking van Uranus was 1781, eigenlijk midden in de periode waar we zo meteen ook nog opkomen. Maar dat is ook die verlichtingsperiode, waar het individu meer centraal komt staan. Waar Uranus ook een grote rol in speelt. De betekenis van Uranus erg mee correleert, zou ik moeten zeggen. Dus Pluto komen we in 1930 komen we die tegen in ons collectieve bewustzijn. Gaan we die planeet opeens zien en serieus nemen. En daar zit dus die destructieve kracht in. En twee mensen die dat erg hebben
Ja, die daar veel over na hebben gedacht zijn Freud en Jung, zou ik zeggen. Die toen ook allebei nog leefden, ook allebei nog aan het schrijven waren. En die probeerden eigenlijk de onbewuste dimensie van de mens meer beschrijven. Hè? Dat is de kracht van het onbewuste meer te beschrijven. En wat je in de Eerste Wereldoorlog en later in de Tweede Wereldoorlog, waar overigens ook bijvoorbeeld het Amerikaanse leger al heel erg bezig is met psychoanalyse en ook in de maatschappelijke opbloeien die er daarna heeft. De wederopbouw wordt ook reclame, wordt belangrijk en zo, waar ook dat Freudiaanse denken erg wordt gebruikt. Maar op allerlei manieren zie je dat we ons bewust gaan worden van diepe, onbewuste verlangens die ook destructief kunnen zijn. Hè? Dus het idee van Freud, we zijn niet baas in eigen hoofd. Hè? In ons eigen hoofd gaat ook ons onbewuste drijfveer en diepe verlangens spelen daar een rol. En dat is ook wel een belangrijke betekenisdimensie van Pluto. Dus Pluto gaat over onbewuste, diepe verlangens. Het gaat over taboes, gaat over macht op een bepaalde manier. Ik zou zeggen, op individueel niveau gaat het zelfs over de diepste verlangens van je ziel, ook op evolutionair niveau. Dus ook waar die ziel zich naartoe wil ontwikkelen. Zeg maar, welk karma draag je mee en welk karma wil je ziel onbewust gaan uitdiepen. Nou, die dimensie, die planeet, die heeft nu een tijd in Steenbok gestaan. En in Steenbok zie je eigenlijk dat die, Ab noemt het altijd, die heeft het hier vaak over het testen van de constitutie. En dat is een zin die heel goed past bij de betekenis van Pluto in Steenbok. Dus Pluto gaat die Steenbok, de instituties, de maatschappelijke structuren ondergraven. En gaat eigenlijk zeggen, ja, wat zitten er nou voor onbewuste veronderstellingen in? Hoe zijn we nou met vrouwen omgegaan? Hoe gaan we om met misbruik? Wat zijn die monetaire instituties nog waard? Enzovoort. Dus op al die niveaus zie je ook dat op het moment dat Pluto daar inging in Steenbok, kregen we die financiële crash in 2008. En dat is nog niet helemaal klaar ook. En we krijgen dus ook nog een paar korte momenten dat Pluto nog even teruggaat naar Steenbok. En interessant in dat verband is dat ook vlak voordat Pluto voor het eerst nu Waterman inging, had je ook weer een paar banken die gingen omvallen. En ik geloof dat het 23 maart ging Pluto Waterman in. En vlak daarvoor ging Saturnus vissen in. En Saturnus in vissen is wel het opdrogen van onder andere liquiditeit. Dat is een hele oude betekenis. Dus je zag eigenlijk dat die opeens toch nog die staatsobligaties toch nog een probleem werden helemaal op het eind. Als astroloog kijk je dus naar dit soort verbanden. Dus je ziet eigenlijk dat Pluto door die Steenbok heen gegaan is en allerlei instituties op scherp heeft gezet, maar dat is nog niet helemaal af. We voelen allemaal wel aan, de instituties zijn nog niet weer stabiel. Die financiële crash die we ergens allemaal verwachten, die is nog niet geweest. Dus wat dat betreft wordt het een spannende periode, de komende 2 jaar, van hoe gaan we daarmee om? Want je kunt altijd, je kunt het bewust maken, je kunt zeggen, we gaan het anders inrichten. Maar op dit moment proberen we het allemaal. Hier zit altijd Koen de Kort en die zegt altijd delay and pray. En dat is tot nu toe de houding geweest. Maar Pluto is nog niet klaar met Steenbok. Nou, dat is waar het vandaan komt. En dan gaat het dus naar Waterman. En daar zou ik eigenlijk iets over zeggen. En wat er in Waterman te verwachten staat op dat niveau van Pluto, is eigenlijk, Waterman gaat over de verhouding van, dus je hebt bij die Steenbok heb je eigenlijk, dat is een heel saturnaal, Saturnus is de heerser van Steenbok. Dat gaat over de grenzen, dat gaat over de structuren, dat gaat over, je zou kunnen zeggen, de huid. Dat is wat het bij elkaar houdt. En bij Waterman gaat het eigenlijk over de verhouding van individu tot groep. En het teken dat daar, of de planeet die daar dus bij hoort, is Uranus. Had ik het net al even over. Uranus gaat over innovatieve technieken. Dat gaat over het hogere denken. Dus het objectieve denken versus het meer gestructureerde denken of communiceren van Mercurius staat meer het neuronale, zou ik bijna zeggen, van Uranus. Maar die planeet die dat teken beheerst, daar zit al iets in van een disruptie, van een rebellie. En het teken gaat eigenlijk over hoe ga je nou als individu ten opzichte van de groep je verhouden. Dat is waar Waterman over gaat. En dat kun je op verschillende manieren doen natuurlijk. Je kunt zeggen, we moeten de groep bij elkaar houden, we moeten terug naar waar we waren. Dus dat is de 19e eeuws, zo'n jonge student, weet je wel, die dan met zo'n driedelig pak op college verschijnt op zijn 18e, weet je wel. Met zo'n los horloge en eigenlijk dus terug wil naar bepaalde vormen en zich daarmee eigenlijk afzet van de groep. Je hebt een soort rebelstype dat zich sowieso gaat afzetten tegen de groep, omdat het zijn individualiteit wil ervaren. En de hoogste expressie van dat teken is toch zoiets als een mensheid die collectief in verbinding met elkaar staat. Bijna zoals de cellen in een lichaam met elkaar interageren.
En er worden ook wel veel spirituele dingen vaak bijgehaald. Zo'n White Lodge-achtige dingen. Dus dat we gewoon in een hoger... White Lodge? Ja, dus dat een soort... Dat we in een hoger trillingsniveau komen met elkaar. Dat is een beetje... Het is het betekenisveld van die waterman. Nou, om dat even wat handen en voeten te geven. Wat we dus gezien hebben sinds 23 maart is... 22 maart kwam dat moratorium op artificial intelligence. Er kwamen heel veel mensen die zeggen, we moeten oppassen met deze ontwikkeling. Dus dat gaat een enorme rol spelen de komende 20 jaar. En ook op het gebied van media zag je interessante dingen gebeuren. Vooral de uitsluiting. Dus Tucker Carlson werd opeens ontslagen. Don Lemon werd opeens ontslagen. Thierry Baudet werd van TikTok gegooid. ON, Ongehoord Nederland, moest opeens uit het bestel worden gegooid. Dus daar zie je eigenlijk dat men iets aan het zuiveren is. Dat er iets uit de groep gegooid moet worden. Wat je ook zag gebeuren, de opkomst van BBB... is natuurlijk ook dat mensen zich daartegen gaan verzetten. Dus dat zijn al een paar betekenislagen... een paar concrete dingen die je vanuit die passen bij die betekenislaag. Als je vanuit dat dus moderne astrologische perspectief hier nou naar kijkt... dan probeer je dat dus te duiden... Dan kun je eigenlijk twee dingen doen. Je kunt naar die archetypische betekenis kijken, wat ik net een beetje heb gedaan. Je kunt ook naar die geschiedenis kijken. Je moet het eigenlijk combineren. Dus als je teruggaat naar die geschiedenis, dan zie je dat er in die reformatie... dat het individu opeens tegenover God kwam te staan. De relatie werd niet meer bemiddeld door het instituut kerk. Dat was in de tijd daarvoor, want ook toen ging Pluto natuurlijk eerst door Steenbok heen. Dat weekt zo die instituties los. Dus dan krijg je opeens de kritiek van Luther op die aflatenhandel en zo in 1517 in Wittenberg. Iedereen kent dat wel. En dan de periode daarna krijg je dus dat individu zich op een andere manier gaat opstellen, omdat het zichzelf... in direct contact met God weet via de Bijbel. Dus dat is niet zomaar een revolutie. Dat is echt een omwenteling van het wereldbeeld waarin het individu centraal komt te staan. Nou, dat is een korte schets. Bij de verlichting zou je hetzelfde kunnen doen. Dus kun je zeggen, ja, het ancien regime werd losgewoeld, werd vervolgd. En vervolgens komt er een nieuwe in 1789, dus midden in die periode. De eerste verklaring van de rechten van de mens wordt dan getekend. Dus dan zie je eigenlijk dat we gelijkheid, vrijheid en broederschap als principes centraal gaan stellen. En waarom wordt het mogelijk? Ja, omdat die burger losgeweekt is uit die feodale verhoudingen. En die burger gaat proberen op een nieuwe manier, met meer aandacht voor individualiteit, net als in de reformatie en dus ook in de verlichting, gaat hij proberen om een orde, een samenleven mogelijk te maken. Maar de spanning die daarin zit, op symbolisch niveau, is dus altijd de spanning van individu en groep. En wat je eigenlijk in beide gevallen ziet gebeuren, en bij de verlichting hebben de meeste mensen dat ding nog wat helderder op een netvlies, is dat er naar aanleiding van die Franse revolutie een gigantische, gewoon een enorme moordpartij van fracties op gang komt. En waarom? Ja, Voltaire zei, of Rousseau zei het wel mooi, de volonté générale, de wil van het volk, die gaan we uitoefenen. In vrijheid, gelijkheid en broederschap gaan we de wil van het volk, die gaan we als politieke leidraad nemen. Ja, dat leidt dus vervolgens tot een strijd van fracties met elkaar. Dus wat is de juiste groep? Wat is het juiste begrip van wat een groep is? Wat is het juiste begrip van een mens in de context van de groep? Ja, dat weet je nog niet zo 1, 2, 3. En dus eigenlijk is dat experiment wat we daar zijn begonnen... dat is op behoorlijk ontaard ook, tot op zekere hoogte. We hebben daar later de nazistaat natuurlijk voor teruggekregen... met alle wereldoorlogen, eigenlijk 3 wereldoorlogen uitgevochten... En nu zitten we dus weer in zo'n tijd waarin we op een andere manier gaan kijken naar de verhouding van individu en groep. En dan heb je, dus dat is een hele spannende tijd, een hele mooie tijd. En je ziet eigenlijk al, bepaalde contouren zie je al aftekenen, maar je kunt astrologisch nooit, je voorspelt vragen, geen antwoorden. Dus je kan niet voorspellen wat er gaat gebeuren, maar je kunt wel dus motieven zien en je kunt zien welke vraag erop komt. En de vraag die nu denk ik opkomt is... In het aangezicht van die moderne technologie wordt het dus mogelijk, en dat hebben we tijdens COVID al een beetje gezien, maar het wordt mogelijk om vanuit een soort hoop op een betere toekomst, door middel van technologie netwerken te gaan creëren, waarin alle mensen met elkaar kunnen communiceren. Waarin je over de hele wereld met objectief denken vormgegeven structuren kunt gaan bouwen, waarin men een beter, gezonder, veiliger leven kan gaan leiden. De keerzijde daarvan is dat daar ook een enorme onderdrukking juist ergens van het individu in kan komen te zitten. Dus wat je ziet gebeuren is dus de angst voor AI,
Nou, dat lijkt me terecht, want dat gaat in de komende... we kunnen het hier wel proberen met dat moratorium te proberen te controleren. Maar dat gaat natuurlijk in China of in India of ergens. Dit gaat komen. En daar moeten we ons als mensheid toe gaan verhouden. Ja. Dus dat is één ding. Hè. Crypto en al die dat is ook zo'n technologie die op een bepaalde manier disruptief is. Ook dat mediaverhaal dat je dus ziet, is eigenlijk ja, in onze communicatie, in onze groep, in onze neuronale netwerken, ja, daar moeten bepaalde geluiden moeten we daar buiten houden. Dus het gevaar bestaat dat we op basis van een soort ideaal, en dat ideaal heeft denk ik ook iets met globalisering te maken in dit verband, omdat dat de ontwikkeling is ook waar we in zitten, dat er juist een enorm fractiegevecht op gang gaat komen. Tussen verschillende groepen die een andere visie hebben op die toekomst, op die nieuwe technologie, op hoe we die moeten gaan gebruiken. En een van de gevaren die er altijd in water, en dat is een beetje mijn persoonlijke inschatting op dit gebied. Want ik probeer het nu gewoon een beetje ja, enigszins neutraal gewoon weer te geven van hoe zou je op die manier kunnen denken. Maar wat dat objectieve denken van die waterman eigenlijk doet, is dat hij dus ergens de hoop heeft dat er een soort van hele veilige, mooie wereld gemaakt kan worden op basis van die technologie. En wat er in die objectiviteit altijd verloren gaat, is, en dat is het tegendeel van de waterman, is de leeuw, is het hart. Dat is het vuur, dat is het individu zelf. Dus de creatieve kracht van het individu, maar ergens ook de innerlijke ruimte en de gevoelswereld van het individu. Of kort gezegd het subjectieve. Mm-hmm. En als ik op een school bijvoorbeeld loop, hè, waar al die kinderen achter zo'n laptop zitten, hè, en op hun social media swipen en zo, dan zie je dus dat ze helemaal opgenomen zijn in dat netwerk. Zeker bij de Gen Z'ers. Waar overigens, bij Gen Z is het ook interessant. Die hebben Pluto weliswaar een boogschutter. Maar die hebben zowel Uranus als Neptunus hebben ze in waterman. Ja. Dus die hebben zelf al heel veel gevoel ook voor het idee van individualiteit. In het creëren van je eigen netwerkje. In het creëren van je eigen groep. Dus die zijn daar op een of andere manier ook door gefascineerd. Gen Z wil ik straks nog even verder uitpakken. Want ik denk dat persoonlijk dat Gen Z individualiteit en identiteit, dat daar misschien ook nog een nuancering in aan te brengen valt. Zeker. Is het als we het over parallellen hebben, hè, je zei van je moet kijken naar twee aspecten. En één aspect daarvan is ook de geschiedenis. En dan gaat het niet zozeer om parallellen, maar Mark Twain zei bijvoorbeeld van de geschiedenis herhaalt zich niet, maar hij rijmt wel. Dat zou dan in principe, zonder het astrologisch te benaderen, kun je dan ook een cyclische opvatting daarvan inzien. En dan gaat het meer om van nee, het is niet zo van in 1914 gebeurde er dit. Dus in 2014 gebeurde dat. Maar is het misschien meer van de energie die vrijkomt bij deze constellaties die op deze manier nu aan ons voorbij trekken. Heb je een bepaalde energie die een uitwerking heeft en daar kan van alles uit voortkomen. Is dat een beetje een oké samenvatting? Zitten we nu in de Weimar-periode, bij wijze van spreken? Jij zoekt een soort verklaringsmechanisme van met die energieën en hoe dat dan precies, hoe die correlatie. Ook. En ik vind zeg maar, je zei net even van, het gaat niet om de antwoorden, maar om de vragen die gesteld worden. En dan, ik denk dat er bij heel veel mensen dan de haren overeind gaan staan. Dan is het zo van ja. Dat is zo open en dan kan je alles retroactief kloppend maken. Zo van ja, nee, maar ik heb de goede vraag gesteld. Want, hè, in plaats van dat is makkelijker dan een voorspelling doen. En het gaat mij er niet om je een voorspelling te laten doen, maar meer zo van dat je inzichtelijk maakt voor mensen van oké, wat zijn die machinaties dan die dus terugkomen? Of waarom je een parallel kunt trekken? Ja, helder. Ja, dat is een mooie vraag. Dus het mechanisme dat eronder ligt is ook. Kijk, het gevaar is dat je daar een kausaal mechanisme bij. Dus heel vaak als mensen over astrologie praten, hebben ze het over de instraling of de energie van een planeet. Mm. Ik denk eerlijk gezegd dat dat ook alweer een kausaal maken van iets wat niet kausaal is. Het gaat om correlatie, zo buiten, zo binnen. Er is dus kennelijk iets buiten wat resoneert met binnen. Dus ik zou het ook eerder in termen van trilling
En je zou kunnen zeggen, er zijn gewoon cycli waarin de, hè, net zoals dat de warmte van de zon groter wordt. En we weten natuurlijk waarom, daar kan je een causaal mechanisme bij geven. Dat weet ik natuurlijk allemaal wel. Hè. We zijn dichter bij de zon enzovoorts. Hè. Maar, die, maar even als parallel gedacht. Hè. Dus er zijn tijden waarin de warmte van de zon meer, hè, groter is en meer doet met ons. Hè. Zoals er ook tijden zijn dat het winter is en de zon verder weg is. En zo is het met die... Als je dat meer gaat differentiëren, en dat is ook het enorme geschenk van met die astrologie bezig zijn, is dat je gevoelig wordt voor cycli over cycli. En dus dat ik niet alleen voel van, goh, is het lente of is het zomer, maar je voelt ook wat je maan aan het doen is. Je voelt ook wat je mars aan het doen is. Ja, dit vind ik mooi. Ik denk dat het belangrijk is om dit te benadrukken. Dus dat je hebt het niet zozeer over, hè, wat Twain dan noemt, dat het rijmt of dat het... maar dat het meer gaat om... Ook fysieke, dus die causaliteit van een energie insinueren, dat is te kort door de bocht en doen we nu misschien te veel in de moderne astrologie. Maar dat het dus bijvoorbeeld gewoon fysiek, wordt het warmer, krijg je bepaalde trillingen zoals jij het dan noemt. Maar je zou ook gewoon kunnen zeggen, joh, de kans op hongersnood is groter of whatever. En er zijn allerlei... En dan kom je een beetje op dat niveau van het concrete. Dus ja. Inderdaad. Hè? Dus het is, ik zou het eerder. Het is een ander soort energie die je voelt en die in de lucht hangt. En waar die dan vandaan komt. Ja, weet je wel, als je het eenmaal een paar jaar volgt, dan voel je het bijna. Weet je? Je hoeft bijna die chart niet meer op te slaan. Je bent gewoon in contact met die energieën, zou je kunnen zeggen. En hoe dat verder werkt, ja, mij interesseert dat ook geen zier, moet ik zeggen. Maar, en dat is dus, denk ik, dus het moeilijke voor veel mensen. Ja, nou, het is ook een goed astrologisch consult begint wat mij betreft ook altijd bij om een gezonde dosis skepsis bij iemand op te roepen. Hmm. Dus het probleem is, je zegt vaak 90% van de dingen die je op basis van een geboortehoroscoop tegen iemand zegt, die zijn zo raak. En herkennen ze zich zo goed in dat ze die 10% dat je misschien, hè, die symbolische, hè, die archetypische duiding die je geeft, misschien zit je er helemaal naast. Misschien is dat iets wat ze helemaal niet moeten herkennen of is dat juist verkeerd geduid. Ja, en die 10% denk ik, nou, dat zal dan ook wel waar zijn. Mm. Nee, kijk, ook dat heeft met resonantie te maken. Je krijgt iets aangeboden en als het in jouw bewustzijn resoneert, dan is het waar. En als het niet resoneert, ja, leg het dan bijzijde. En dus als je het, ja, weet je, of je voelt het of je voelt het niet. En als je het onzin vindt, je bent er wel op opmerkzaam gemaakt, maar je voelt het niet. Ja, prima. Sta ervoor open om je er opmerkzaam op te laten maken. En zoals ik bijvoorbeeld in dit gesprek doe. Ik probeer een beetje het structuurtje uit te leggen van die Pluto-Waterman-energie waar we nu naartoe gaan. Ja, als je hem niet voelt of als het je niet helpt om de duiding van wat er aan de hand is te verdiepen. Ja, leg het dan 7 voet van je. Zei mijn opa altijd. Dat hele idee van het moeten willen voorspellen, dat is ook weer die moderne impuls. Kijk, de astrologie houdt rekening met menselijke vrijheid. Ja, dus als ik iets zeg over Gen Z doet dit of dit, ja, die Gen Z, we weten niet hoe Gen Z zich gaat ontwikkelen. Ja. Maar wat je wel kan zeggen is dat er een bepaalde aanleg is en dat je die op een symbolische manier, dat we die al sinds duizenden jaren een soort van aanvoelen. Ja, maar hoe je die vervolgens vorm gaat geven, ja. Vraag mensen die heel spiritueel gerealiseerd zijn, ontwikkeld zijn. Vraag die eens iets te zeggen over het verleden. Over vorige incarnaties, over past life regression, over wat ze eerder hebben gevoeld. En vraag ze eens iets over de toekomst te zeggen. En kijk eens naar het verschil. Toekomst is altijd in sluieren gehuld. En terecht ook, want anders zou het onze vrijheid inperken. En als je al weet wat er gaat gebeuren, ja, waar moet je dan handelen? Maar waar is deze aarde anders voor dan om te handelen? Ja, om te voelen wat het doet om met een bepaalde energie. Hè? Ben je liefdevol, ben je niet liefdevol als je handelt? Dat heeft verschillende uitkomsten. Wil je dat wegnemen dan? Hè? Dus is het dan geen goed systeem als je dat soort van wil overschrijven met een precieze voorspelling? Nee, wat je met die astrologie probeert te doen, in ieder geval wat mij betreft. En, ik merk dat ik een beetje gepassioneerd op dit punt word. Maar wat je probeert te doen met die voorspelling, waar het mij dus om gaat, bijvoorbeeld met die Pluto-Waterman-periode. Kijk eens wat er gebeurd is. We hebben nou 2 keer een cycli van 248 jaar doorlopen, waarin we heel veel conflict hebben gehad. Waarin de balans dus tussen individu en groep niet goed genoeg was. En waarom niet?
Ja, Waterman gaat ook over je individueel onbewuste. Het gaat ook over hoe hoog je persoonlijke trillingsniveau is. Zoals jij met een soort van ja, een heel onbewust, een heel klein onbewust egootje, weet je wel, probeert van ja, nee, we moeten toch iets met die groep doen. En op social media, ja, dan krijg je wat nu Twitter is, weet je, scheld elkaar verrot en ik heb 5 likes. Nee, die communicatiemiddelen kunnen ons inderdaad in staat stellen om een fantastische wereld te maken. Maar of dat lukt, hangt ermee samen of we ons eigen bewustzijn hoog genoeg kunnen ontwikkelen. Dat we ook onze eigen plek, dus dat is het voordeel van die Waterman, dat objectieve denken. Dat je ziet wat je plek is. Dat je reëel begrijpt wie je bent. En dat inderdaad dat groepsproces ook, hè, vrijheid, gelijkheid, broederschap. Je bent een wezen tegenover God, hè, die eerdere periode. Dat zijn belangrijke motieven, maar hoe vul je dat in? En hoe krijgt die katholieke kern vervolgens naar de contra-reformatie, hoe werd dat gedaan? Hoe hebben we de nazistaat ingericht? Ja? Hoeveel is er nog van die goede impuls over? Of was misschien die impuls sowieso al te ambitieus? Ja? Moeten alle mensen per se vrij, gelijk en in een broederschap zijn? Ja? Wat is broederschap? Welk broederschap kunnen we aan met elkaar? En als we dat verkeerd doen, dan krijg je dus dat die technologie een gigantische mogelijkheden krijgt. Die komende 20 jaar, op het moment dat AI gaat ontwikkelen, dan ga je een soort van exponentiële groei van de mogelijkheden van de technologie krijgen. Die kunnen we ons helemaal niet voorstellen. Ja. Maar wordt dat een technologie die een soort perfecte wereld moet scheppen waarin iedereen zich fijn kan voelen en zijn behoeften kan voorzien? Ja? Of gaan we kijken welk deel van die technologie onze zielsontwikkeling helpt en welk niet? En dus houden wij ons subjectief, hè, dus vanuit ons hart, houden wij in het oog van oké, welk deel van de technologie gaan we nou omarmen? En hebben we wat aan en staan met z'n allen achter en welk deel niet? En wat je nu, en dat zie je nu dus al gebeuren met zo'n COVID-passen, hoe heet dat ding? Ik heb hem nog nooit gedownload. Maar dat je dus allemaal een appje hebt op je, en dat de overheid dan kan zeggen van nou, die mogen wel naar binnen en die niet. Weet je wel, ja, is dat hoe we het willen doen? Of willen we het misschien op een andere manier doen? Ja, maar die dictatoriale mogelijkheden, ja, die zitten ook in die techniek. En als je dat op die manier doet, ja, wat is dan de tegenreactie? Ja, wat hebben we gezien? BBB-verkiezing was ook al in die tijd. Ja. Ja, dus dat is toch een hele groep die zegt, nou, op die manier willen we het niet. Ja, ik denk dat dat heel interessant is om. En ik denk dat het voor een leken nog best moeilijk te volgen is. Omdat je af en toe grijp je naar dingen die dan voor een astroloog evident zijn, maar die voor mensen waarschijnlijk dat ze denken van wacht, hè? Zitten we nu alweer in de Franse Revolutie? En ik wil het ook met je over Gen Z hebben. En ik had meteen een associatie ook over misschien dat we impliciet allemaal een beetje astrologisch ingesteld zijn. Het feit dat we het over Gen Z hebben, het feit dat we het over boomers hebben, dat betekent dat wij een lucrake markering van wanneer ben je geboren en dan een generatie duurt ongeveer zoveel jaar. Daar hebben we een schemaatje voor bedacht. Je behoort tot een quasi entiteit, namelijk ik ben een millennial, mijn vader is een boomer. En mijn kind is een, wat wordt dat, na Gen Z? Gen Alpha. Gen Alpha. Dus, en daar strijven wij ook gewoon de meest atheïstische, antispirituele figuren praten daarover alsof het entiteiten zijn die eigenschappen kan toebedelen. Omdat wij mensen nodig hebben. Dat we jargon hebben, dat we woorden hebben, dat we parallellen zien, dat we dingen kunnen vergelijken. Ja, de grap is dus dat, die indeling die jij dus maakt, overigens ben je astrologisch gezien, ben jij dus net, je, inderdaad wordt meestal, dus die sociologen nemen meestal de millennials tot 85, zeg je nou goed, vanaf. Dus ik ben dus, net geen millennial. Dus vanaf 85. Maar, dan ben ik X. Maar astrologisch gesproken ben jij nog net bij de Pluto in weegschaal generatie. Dus wij zijn ook geen generatiegenoten in die zin. Maar het grappige is dus, want dit is dus een heel klein verschilletje. Maar het grappige is dus inderdaad babyboomers, de generatie Nix, generatie X, millennials, Gen Z. Dat die dus echt op een paar jaar nauwkeurig gewoon precies correleren met de Pluto. Met de gang van Pluto. Dus de babyboomers zijn Pluto-leeuw.
Die generatie niks van Mark Rutte, dat is de Pluto in maagd, Pluto in weegschaal, is dus een beetje jouw generatie, de patatgeneratie zou je kunnen zeggen. En de millennials, waar ik dan toe behoor, dat is Pluto in Scorpio. En die Gen Z, dat is... En dat loopt. Ik bedoel, die indelingen zijn ook nooit... Hè, die sociologen die zijn het ook niet helemaal met elkaar eens. Maar dat danst echt om die jaartallen van de gang van Pluto door die verschillende tekens. Wat overigens interessant is, omdat we zitten nu in een periode waarin Pluto hele korte, heel snel beweegt. Dus vrij snel door de tekens heen gaat. Maar er zijn ook periodes... waar door de excentrische baan van Pluto, dat die Pluto-tekens veel langer duren. Dus dat zou een interessante test zijn. Ja. Of die generaties dan ook weer langer worden. Astrologen dat ook. Dat ze zeg maar een theorie hebben en dat ze dan terug gaan kijken van klopt het eigenlijk wel als ik naar de geschiedenis kijk. Nee, maar kijk, de beschrijving van sociologen en antropologen, zeg maar, van wat die boomers zijn en wat hun karakterisering is. Ja, als jij een handboek over Pluto, dat is er nog niet zo heel oud, maar uit 1930 opslaat, ja, dan kom je gewoon op hetzelfde uit. Dan kun je die, bijvoorbeeld voor die Gen Z. Laat ik het voor die Gen Z. Hebben we nog tijd? Ja, we hebben nog 3 minuten. Nee, maar die dus, oké. Okay. Ja, 3 minuten is wel kort. Nou, wat ik leuk vind om dus te doen, is dat je ziet dus die correlatie in heel duidelijk. En daar zou ik, dat kan ik in alle rust nog eens een keer vertellen. Van oké, okay, wat is die generatie? Maar het leuke van die astrologische symboliek is dus ook dat je niet alleen kan kijken. Oké, dus die generatie doet een beetje zus. En dan hebben we een paar, weet ik veel, ja, social media kwam op. Dus het is logisch dat ze meer zus en zo zijn. Maar als je vanuit die symboliek kijkt, kun je daar soms ook net een laag dieper naar meer de motivaties. Of meer de onbewuste verlangens van zo'n generatie gaan kijken. En dan wordt het wel grappig bij die Gen Z'ers. Want die Gen Z'ers die zijn dus astrologisch gesproken, hebben die Pluto in boogschutter. En dus heel veel van die waterman-energie waar ik het net over had. En dus in die tijd is echt dus al het opkomen van die individuele technologieën. En dus de Walkman en de MP3-speler. En dat iedereen zijn eigen muziek kan maken, weet je. Al die toestanden, zeg maar, daar zitten zij middenin. En natuurlijk het belangrijkste van die zaak is gewoon het internet en de manier waarop die samenleving op gang komt. Maar ik zit een beetje met die korte tijd in mijn hoofd. Dus ik weet niet of ik het in zo'n korte tijd goed kan doen. Maar wat die Gen Z'ers met die Pluto in boogschutter dus hebben, is dat zij willen eigenlijk de wereld op een diepere manier begrijpen. Dus dat zijn vaak zielen, hè, als het op individueel niveau een Pluto in het negende huis komt eigenlijk overheen met de generationele Pluto in boogschutter. Omdat die huizen en tekens hebben een soort correlatie. Gaat misschien te ver, maar als je een individu hebt uit wat voor generatie dan ook, dan is iemand met een Pluto in 9, die heeft vaak pas live herinneringen, waarin hij dus in een cultuur, in een heel andere cultuur zat dan hij nu zit. Dus die mensen die hebben op een bepaalde manier een soort vervreemding van de culturele gebruikelijkheden of de gewoonheden van de wereld waar ze, die hen omringt. En zij willen, en die spanning die helpt ze om op de een of andere manier hun eigen perspectief op de wereld te ontwikkelen. Dus zij willen begrijpen wat is de betekenis. En dus boogschutter heeft te maken met religie, met filosofie, met verre reizen. En dat zijn allerlei beelden die te maken hebben met het begrijpen van wat jouw cultuur eigenlijk aan het doen is en welke betekenis je aan de wereld geeft. En wat daarbij hoort, van je eigen perspectief uitgaan, is dat het, daar zit een soort diepe intuïtie in. En zoals de babyboomers, Leo is ook een vuurteken, net als boogschutter. Het vuur van de babyboomers was erg gericht op hun eigen creatieve expressie. Dus zij voelden dat ze iets bijzonders in zich hadden en dat ze de vrijheid nodig hadden om dat te uiten. En wat hebben die Gen Z'ers? Die hebben ook zo'n vurig gevoel. Maar waarover? Ja, over hun visie. Over hoe zij de wereld begrijpen. En dan hebben ze ook nog dus al die waterman-dynamiek van, ja, weet je, dan zoek ik gewoon mijn eigen groepje. Dus Greta Thunberg, die staat een bizarre chart. Hè? Ik heb niet de tijd, maar die heeft de Zuidermaansknoop ook nog in boogschutter. Die heeft dus Neptunus en Uranus heeft in waterman. Ze heeft dus Pluto in boogschutter. En al haar vrouwelijke planeten die staan heel zwak. En al haar mannelijke, dus Uranus en Mars, die staan supersterk. Die staan allemaal domiciel. Dus zij heeft echt zoiets van, ja, maar ik zie het gewoon zo. En dan ga ik gewoon voor dat parlement zitten. En ja, die mensen om me heen, die snappen dat allemaal niet. Maar ik snap het wel. En weet je wat? Er zijn allerlei generatiegenoten die het ook snappen. Dus we gaan via internet, soort van clubs. Oh, jullie gaan ook, we gaan dan staken voor het klimaat of zo. Hè? En dan was het, wat was het? Schoolstaking. Ja, Friday for the Climate of zo. Dan gingen ze elke vrijdag. En dat werd gewoon een globale beweging. Dus heel uranisch, heel erg watermanachtig. Er werd echt zo'n community van mensen die gewoon hun eigen visie gingen uiten. Ja. Laatst was er iemand, was dat nou met jou?
of met Talita. In ieder geval, die vergeleek haar ook met Jeanne d'Arc. Dat was niet met mij, maar het klinkt heel interessant. Ja, misschien moet je daar een keer naar kijken, naar die geboortechart van Jeanne d'Arc. Hmm. Nou, het lijkt me heel leuk om dit een keer verder uit te pakken, mensen. Willen jullie weten wat Gen Z, individualisme, identiteit, daar hebben we het dus uiteindelijk helemaal niet over gehad, maar lijkt mij een heel interessant zijpad. Maar wat is het verschil tussen identiteit en individualiteit? Ja, hun identiteit, misschien om dat toch nog een beetje uit te pakken, heel kort. Die identiteit zit dus zoals het bij die babyboomers zat in een zelfexpressie. Ja. Met alle kleurige brilmonturen die erbij horen, zeg maar. En alle slechte kunstwerken. Rode broeken. Op een sol, rode paarse broeken. Is dat bij die Gen Z'ers, is dat dus hun visie. Mm. En het probleem van een vurig iets is dat je het moeilijk onder woorden kan brengen. Mm. Dus het probleem dat zij hebben, zij voelen heel diep, dit is hoe het zit. En hun intuïtie is waarschijnlijk ook heel goed. Dit is een generatie die begiftigd is met een gevoel voor waar de toekomst heen gaat. Mm. Alleen op het moment dat ze dat onder woorden gaan brengen, ja, hoe breng je een intuïtie? Hoe breng je een beeld onder woorden? Mm. En dat lukt niet. En het probleem dat die Gen Z'ers wat mij betreft hebben, is dat ze, kijk, normaal gesproken wordt zo'n vurig iets, wordt afgedemd doordat je gedwongen wordt tot een confrontatie met mensen die een andere visie hebben. En daardoor word je namelijk gedwongen om het onder woorden te brengen en om afstemming te doen. En wat zij doen, in plaats daarvan, door al die uranische energie, dus die waterman, Uranus en waterman, Neptunus en waterman, daardoor gaan zij niet het gesprek aan, maar ze gaan gewoon een eigen community vormen. Los van de andere wereld. Dus dat is, en dat gebeurt dus allemaal. Dit is de periode van, 96 tot 2008. 95 tot 2008. En daarvoor was er al een Uranus-Neptunus conjunctie, waardoor dat gevoel ook in het Neptunale ook kwam. Dus je hebt eigenlijk een periode van 92, zeg maar, tot 2008, waarin dit heel erg belangrijk wordt. En je ziet dus eigenlijk dat we vlak voordat we die watermantijd ingaan, met al die technologische mogelijkheden, er een generatie opgekomen is die eigenlijk het gesprek verleerd is. Mm. En dat zie je ook in collegezalen. Zo'n groep, die zit gewoon op een laptop. Ja. En als je zegt, wil je even stil zijn? Dan zeg je, ja, maar ik ben even bezig, weet je. Ik zit gewoon in mijn eigen bubbel. Ik zit in mijn eigen flow. Ja. En dat is wel een heel, dus zij kunnen ons enerzijds, denk ik, leren om juist contact te maken met onze intuïtie. En die intuïtie is niet zomaar, ik zie het zo. Nee, die intuïtie is, ik heb een visie voor een betekenisvolle wereld. Want laten we dat niet vergeten. Dit is een generatie die heel idealistisch is. Ja. En ook in de positieve zin des woords. Alleen het gevaar is dus dat we niet met elkaar op zoek gaan naar betekenis, maar dat we in fracties op zoek gaan naar betekenis en elkaar de hersens in gaan slaan. Ja. En daar, als astroloog zie je dit motief aankomen. En ik zou het wel leuk vinden als in het maatschappelijk debat, zeg maar, deze betekenislaag iets meer meegenomen wordt, ook in de afweging. Ja. Dus dat is waarom ik er ook zo gepassioneerd over spreek. Dat ik denk, je kunt wel iets zichtbaar maken. Ja, het is ook heel veilig, hè, als je zegt van, mijn identiteit is deze groep. En als je commentaar hebt, dan heb je commentaar op mijn groep. En dan hoef je zelf eigenlijk heel weinig te doen. Dan is het, het gaat over mijn groep en dat is allemaal erg, want je kan niet zomaar over mensen spreken. Ik ben onderdeel van die groep, dus ik heb geen eigen verantwoordelijkheid. Hmm. Terwijl ze dus heel erg ook een beroep doen op derden om de wereld te redden. En is het altijd nog maar de vraag, ik vind het heel flauw hoor, want zo'n meisje die Hanna Prins of zo, of hoe ze ook heet, die dan jarenlang op Instagram al haar foto's, die is letterlijk op elk continent behalve de Polen geweest volgens mij. Mm-hmm. En die wordt er dan helemaal door afgefakkeld. En dan denk je van, ja, dat vind ik ook weer flauw. Maar dat lijkt me ook interessant om, als we het nog een keer over individualiteit en identiteit gaan hebben in dan specifiek van Gen Z. Want ik denk echt dat het interessant kan zijn om dat nog een keer verder uit te pakken. De astrologische duiding van Gen Z. Jij hebt het er ook al een keer eerder over gehad, dus je bent er ook veel mee bezig, denk ik. Dat is de generatie die nu aanklopt. Hè? Ja. Dus en die ook probeert om met die dynamieken, want er zit natuurlijk ook, kijk, alles heeft een nadeel. En dat heb ik nu een beetje benadrukt. Ook omdat het cultureel gesproken nu toch behoorlijk aan het ontsporen is. Heb ik soms het gevoel. Maar er zitten natuurlijk ook, kijk, zij hebben juist ook een gevoel voor dus medemenselijkheid. Voor gelijkheid. Voor hoe je een groep op een geweldvrije manier vormgeeft.
op een betekenis, vanuit de impuls een betekenisvol leven te leiden. Ja, dat ontspoort natuurlijk wel eens. En die ontsporingen zijn heel zichtbaar. Omdat, ik denk ook dat het echt zo'n complexe constellatie die generatie te verduren krijgt. Mm. Ja, aan de andere kant zitten dus precies ook, zij voelen al aan welke gelijkwaardigheid, welk gebruik van die techniek we zouden kunnen maken om de wereld ook mooier te maken. Ja. Met elkaar. En dat zie je natuurlijk ook. Hè. Er zijn ook gewoon gasten die die hele mooie dingen doen. Ja. Vanuit een soort bevlogenheid en idealisme. Ja. Want dat vuur, dat zet ook aan tot actie. Kijk, je kan over die babyboomers zeggen wat je wil. Ze hebben wel wat gedaan. Nou ja, en dat is dus ook met how dare you, hoe heet ze nou? Greta Thunberg. Greta. Ja. Die, bedoel, je kan veel zeggen, maar over heel de wereld zaten ze te staken. Ja. Eén meisje. We moeten echt afsluiten. Ik dank jullie allen hartelijk voor het kijken. Maar petje af niet vergeten. Jullie kunnen namelijk lid worden van ons patronaat. En dat zouden we heel fijn vinden. Dan kunnen we deze mooie programma's blijven maken. En dan zouden we bijvoorbeeld ook een keer weer verder kunnen praten met Rogier over astrologie. Laat vooral even weten wat jullie ervan denken. Want daar zijn we ook heel benieuwd naar. Be gentle. Be gentle, dat wel. Het is een tere ziel, onze Nou. Nee hoor, helemaal niet. We kunnen het best hebben. Dank. En ook dank Rogier. Leuk, Dirk. Mooi. Dankjewel. Beste kijker, als je dit filmpje ziet, houd je kennelijk van de lange en verdiepende gesprekken van De Nieuwe Wereld. Wil je meer van onze video's zien? Klik dan op de afbeelding hier links. Of beter nog, abonneer je op ons kanaal. Je kunt ons natuurlijk ook steunen en daar zijn wij zeer op aangewezen. Klik dan op de afbeelding rechtsboven in beeld of ga naar de beschrijving hieronder voor meer informatie. Ik dank jullie bij voorbaat van harte.